een creatief persoon woont hij. En die heeft nog niks in de gaten. Ik denk dat, waar heb ik nou mijn fiets hangen? Eigenlijk, hij vertrok eigenlijk geen spier. Maar er zijn productjes die op het etiket de naam van zuster Evie dragen. Zou je dat dan de creatieve zuster zien? Doet de deur buiten het wel? Ah! Mam! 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 Och, kijk! Hallo! Schrik ik kapot? Nee, dat moest niet schrikken. Best ik zuster Evie? Ja. Verdomme nog. Och, wat een Is leuke! je eigen hoedje? Hij is ons niet gezien. Ja, ik zag hem, maar ik denk, wat gebeurt dit toch? Dit knippen jullie. Nou, Goedemorgen. het zo'n Evie. Nee, ik heet niet Evie, ik heet Diana. Oh, Diana! Ja. Maar Diana, die alter ego is zuster Evie. Ja, zo'n beetje. Ja. Laat ik beginnen met vertellen. Werd ze weer bezien trouwens? Ja. Ja? Ik denk altijd er iemand doen. Nou, oké. Laat gewoon even kijken wie het giet. Dit is niks voor mij, jullie hebben echt verkeerd goed gekomen. Diana, even, gewoon even zanweren. Ja. Gewoon even zanweren. Kijk, Ja, ik heb 3 van die. oh, dat zijn 3 jongens. Ja. Ja? En wie wordt een leuke kleine Dat net? is Jur. Hallo Jur, kumpie weer aan. Hey! Praat hij ook al een beetje? Mam. Mam! Ja, dat hadden we net Alleen geleerd. maar mam. Alleen maar mam. Ja. Oké, en volgens mij stond... Ja, heel soms. Oh, wat zal zich dat leuk hebben gevonden, Diana, dat hij als eerste mam zei en niet pap. Ja, zeker. Maar er zit tegen iedereen mam. Dus ja, wil ik me niet. Oké, en volgens mij stonden ze net mooi op leeftijd, of niet? Want wie kijkt er om de hoek? Ja, dat is Thijs. Thijs. Kom. Thijs! Ja, ik kan wel Ah, zeggen, jong. kom binnen, maar dat mocht niet. Nee, ja, maar dat is alweer zo lastig, hè. We willen hier ook, dat het ook voor ook veilig is. En wie stond gans achteraan? Stan. Ja, dit is een bellen met school, dus... Ja, dat hadden we gezien, want die keek net Ja. en die zoet, jong, zit ze in de les? Kom eens. Kun je het taak tegen meester Erik vertellen? Nee, ik zit maar te luisteren. Oh, je zit luisteren. Ja, dan is heel... Ga je maar fijn luisteren, jong. Niet dat meester Erik dadelijk quote wordt, Nee, hè? want Stan is heel structuur. Oké. Nou, op zich niks mis, maar kijk toch hier, Jur, hè? Hoi! Wie oud is Jur? Jur is 17 maanden. En wie lang loopt hij al? Want er is al wat terug. Een week, ja, nog niet zo heel erg lang. Jur rent. Jur loopt een Dit is vlot, hè? 10 maanden of zo. Ja. Oké. Voorzichtig. Wat een leuk manneke. Die hoeft eigenlijk niks te zeggen, dan is hij ook al leuk. Hey, en het kleine etalagetje, dat was eigenlijk de reden waarom dat wij stopten. Ah, oké, dat Wist- valt het toch op. Ja, zeker. En daar is ook het enorme, Ja, het enorme bord door, hè? Ja. Maar dit best de creatieve mama. Ja, dat probeer ik. Mag ze dat allemaal zelf? Veel dingen wel, ja. Ja. Ik zoek kaarsen liggen. En die kaarsen maak ik niet zelf. Die koop ik zelf. Maar ik rij in buitjes. Ja, de bakmixen en de appelmoes en de... ja, ik heb nog veel meer, maar dat past er allemaal niet in. Hey Maar Thijs, dat maak ik Thijs, zelf, ja. wie is mama's appelmoes? Is de appelmoes lekker? Ja, hè? Ja? Nou ja, ik weet het van jongs af aan eten ze natuurlijk al appelmoes, hè, maar dat maak ik dus zelf. Ja, dit is appelmoes met liqueur. Dus Oh, dat is niet voor de kinderen. Dus de liqueur uitgekookt, dus de kinderen mogen dat ook. Stan, heeft ze meester Erik meegenomen? Nou, maar eens kijken. Kunnen we... Oh, wat leuk!
Ja, Oh, kijk wat leuk! Dit is... Is dat de klas van Stan? Dit is Stan zien. Hallo, meester Erik! Ja, Stan hier ben je. Zeg maar nog maar een keer. Och, wat enig! Oh, meester Erik werd gefilmd. Ja. Hey! Meester Erik! Draai maar weer om, Diana. Want, Nou, welke groep is het? Stan zit in groep 4. In groep 5. Ik ben groep 3. Oké. En in welke groep zit Stik hier? In groep mama. Ah, groep mama. En is er, wat wordt je net aan het doen? Wordt je aan het puzzelen? Of, Ik was dus Thijs aan het helpen met zien. Die moest de klok leren. Dus Dus het is nou ook juf Diana. ook. Has ze dat altijd gedaan? Zelf dingetjes maken en bakken? Nee, en... ik ben van Hoes, ik ben dokterassistente, dus dat is iets heel Zuster anders. Evie! Ja, maar zuster Evie is een overkoepeling. Dat is een concept. Oh, zo. Dus er is... En dan kan ze op mij liften, een soort van franchise. Ja. Dus dat doe ik nou ruim 2 jaar. Maar daardoor komen mijn eigen creatieve dingen. Elke dag, ik kan een boek schrijven, dus er borrelt van alles. De borrelt van alles. Dus daarom divers uit Lottem, dat is daar valt zuster Evie nou onder, zeg maar. Oké. Dus dat ben ik. Hallo! En waarom vindt ze dat leuk om te doen? Ja, ik zei altijd als doktersassistent nu in de dag hetzelfde, maar hier kan ik gewoon echt mijn ei in kwijt. En ik ben er voor de kinderen. Dus, Maar iets totaal anders, ja, het is Diana. totaal anders, maar ik dacht op een gegeven moment het roer om. En waarom doe ik ze dat? Nou ja, dat is iets Maar lastig uit te leggen. Gewoon door de samenloop van bepaalde dingen, waardoor ik op een gegeven moment niet meer helemaal lekker op mijn plek zat. En dat dacht is belangrijk. En nou is het kiezen voor mezelf en het gezin. En volgens mij bevalt dat goed. Jawel. Ja? Hoe doet je het met z'n allen? En dat Zo- vroeg ik me ook af en toe aan. Kunst en vliegwerk. Ja, zoiets, ja. Want er is behalve zuster Evie, is er nou ook juf Diana. Ja. En die mannen die moeten af en toe ook eens een keer hun energie kwijt. Ja. Och, ja. Oh jee. Kom bij schat. Kom maar. Hij is de deur dichtgemaakt. Oh, zo is het goed als ze niet helemaal happy is. Ja, dit stilt wel de show nou, hè? Ja, toch wel, hè? Ja. Ster van de show. Ja. Zonder gel. Want normaal heet een kuifje. Net hoe je Gewoon, het weet. In een lockdown hoeft dat niet, hè? Nee. Nee. Daarom stonden we er ook meer zo vloeiend aan. Oh ja. Hey, en hoe ziet een dag dan nog verder uit? Hoe ziet het? Nou ja, 's ochtends is het zorgen dat de kinderen hun schoolwerk doen en ondertussen een beetje proberen te entertainen. En dan dadelijk vanaf 2 uur, ja, vanaf 1, 2 uur hoop ik dat ze klaar zijn en dan mogen ze lekker gaan spelen. Ligt Mini in bed en dan kan ik nog even proberen wat creatieve dingen op papier te zetten. Oh, Mini leed aan in bed. Ja. Oh, dus Jur gaat nog wel braaf slopen? Ja, Ja. verder die slurp dicht. Is het een... oh, dat doet de deur dicht. Ja. Is het een goede sloper? Jawel. Ja? Jawel. En die dan, Het is Thijs? een boefje, maar... Bist die ook een goede sloper? Ja, Thijs is natuurlijk als het bed raakt is hij Oh, weg. zonne. Maar dat lukt niet. Oh ja, ik kom zo, schatje. Ja? Ik kom wel. Ik kom wel. Giestig staan even helpen, Thijs. Ja. Ja? Mam! Ja, mam. Ja. Kom dit maar van de trap. Mama, ik heb niet helemaal meegekregen met dat verhaaltje lezen. Oh ja, maar ik kom zo wel. En anders doe ik het wel even regelen dadelijk. Dit is hier geen Monkey Town, hè? Monkey Town? Speelpret. Ja, ja. Muggen allerlei op de trap. Ja, dat is toch goed. Dat moet ik.
Juist daarom is dat natuurlijk leuk voor hem. Natuurlijk. Dat vinden wij ook leuk, dingen die niet mogen toch? Wat ga je vanmiddag nog maken? Wat ik vanmiddag nog ga maken? Ja, Ik ga vanmiddag nog inderdaad nog een bestelling maken. Ik ga vanmiddag nog wat cake mix maken. En wat broodmix. En dan doe ik dat mooi verpakken, dat ik dat morgen kan leveren. Dus, En dat is dan een cadeautje van Emes voor Emes? dat is een bestelling inderdaad. Ik weet niet of dat, ik vermoed dat dat een cadeautje is voor Emes, ja. Nou, Dus- kom vriend. Dus ze kennen dich even zonder namen te nemen, maar ze kennen dich via internet vinden. Ja. En dat gaat op Boeterlot allemaal? Ja, ik heb een eigen site. Zuster Evie is regiogebonden. En we komen ook niet, de ene zuster komt niet bij de andere zuster in het gebied. In En dat weet je vaarwater. ook. En dat is ook gewoon, dat zien gewoon de regels. Alleen mijn eigen divers lotum, dat is dan mag ik mij doen wat ik wil. Ja. Dit kan zo 1000 keer achter elkaar gebeuren, hè? Ja. Je ziet er echt een boef zitten. Is dat dan de ergste van het stel? Is dat de grootste boef? De kleinste is de grootste boef? Ja, wat zullen we daarop zeggen? Wist We ik- kunnen er allemaal wat van, maar met deze dan zullen we nog wel wat mee te stellen krijgen. Het hebben we natuurlijk allemaal van pap, denk ik, of niet? Ja, zeker. Ja, zeker, ja. zeker, zeker. Waar is die? Is die- werken. Is werken? Ja. Oh, die hoeft niet toe te werken. Nee, nee. Dan, Wat doet hij dan? ja, wat doet hij precies? In ieder geval het afval. Dit is de transportplanner. Oh, drukke baan. Ja. Plannen. Ja. Dus En als dit dan toeskomt, neemt hij dan het stukje van die geuvel richting de jongens? dan doen we het samen. Kijk, zo moet dat ook. Ja, jeur, kom, dadelijk dan kunnen we de ambulance gaan bellen, vriend. En wat is tot slot, wat is het geheim van goede appelmoes? Gooi je appel, liefde. Wat bleef? Liefde. Kijk, daar was ik dan nooit opgekomen. Ja, gewoon een beetje liefde. Ja? Oh nee, ik heb nog een slotvraag. Oh, Hey, jee. Thijs. Thijs, wie heeft hier een knuffel? Broer! En daar heeft er al twee. Ja.